Het zal een memorabele veert worden voor de mensen aan boord van de Tiger van rederij Doeksen. Maar Wienkreeft tolven de Waardzeehoer. Verderop weer intussen maatregels naamt zien het verwachte hege wetter. De storm is in haas om 12 uur in op zijn hichtepunt. Tot nu toe hebben we de boel nog redelijk heel kunnen houden. Alleen veel verfschade. En hier een klein duikje erin. Maar voor de rest gaat het nog redelijk goed. De zeilen zijn heel. Dus ja, wij hebben geluk. Af en toe kraakt het wat. Het is een beetje eng, maar ja, het gaat. Verderop wel meer skiën. Een loods in de Oude Willemshaven is van een pad Eastwaard. En grote stikken hout en stiel waaien de diekoer. Het spoor op. En bij de familie Borst de kamer in. De hele pui leidt er bij haar uit. Onze zoon had belt, Roland, die zit in de plus. Hij zei, hoe gaat het daar met de wind? Nou, ik zei, prima jongen. Nou had het nog niet gezaaid en opeens was een klap. Nou, de hele boel eruit. Dat was schrikken in mijn Ja, inderdaad. Ja, hinden we nooit dat, want we hinden krek zijn van, nou ja, volgens mij wordt het net zo hard als het voor zijn hier. Het is maar goed dat het glas en het hout van de pui het houden hebben. Oors hier het nog wel heel oors oren in de kin. Maar storm kunnen we zelfs ook mooi uitzien. Tientallen weerhalzen zie je het gevaar van de midden krijgt op. We wouden graag even kijken wat de storm hier allemaal aanbrengt qua schade en de hoge golven. Wat is de indruk? Het valt nog wel mee, de hoge golven. We hadden verwacht dat het hoger is, maar de wind komt net wat uit de verkeerde hoek. Prachtig om even te zien. Vol gevaarlijk om hierheen te gaan, maar ja, prachtig om hier even te wezen.